Jaarlijkse winst van 60.000 euro. Hoeveel belasting betaal je dan? Nou, je betaalt dan ongeveer 14.000 euro aan belasting. We gaan dus uit van een winst voor belasting van 60.000 euro. Ben je startend ondernemer, dan mag je drie keer de startersaftrek toepassen. Ook als je voldoet aan het urencriterium mag je de zelfstandige aftrek van ruim 5000 euro hier afhalen. Je bruto winst na ondernemersaftrek is dan in dit voorbeeld bijna 53.000 euro. Dan mag daar de MQW winstvrijstelling vanaf, die is 14%, zodat je belastbaar inkomen uitkomt op ruim 45.000 euro. En over dit belastbaar inkomen wordt je inkomstenbelasting in box 1 berekend, in dit voorbeeld bijna 17.000 euro. Maar dan gaan daar nog de algemene heffingskorting en de arbeidskorting van af, zodat je inkomstenbelasting in box 1 na kortingen 11.500 euro is. Wel betaal je altijd nog inkomensafhankelijke bijdrage Zorgverzekeringswet, ZVW, bijna 15.000 euro in dit voorbeeld, zodat je totaal moet betalen aan inkomstenbelasting en ZVW bijna 14.000 euro is. Netto hou je dus van die 60.000 euro winst voor belasting 46.000 euro over. Wil je dit nu voor je eigen cijfers kunnen uitrekenen en nog meer informatie over de achtergrond, tarieven, percentages, download dan de template opzij zetten voor je belasting via thehappyfinancial.com/shop.